welkom bij de jaarlijkse hiestekeuring vanuit het WTC in Ljouwert. We gaan meteen al afscheid nemen van een aantal hengsten, dames en heren. Dat kan ik u vertellen. Ze laten zich niet allemaal meer zien. Dus. We krijgen net al hier te zien. Laten we even Mike hier maar beter uit, want het is altijd een spannend moment. Hiesten die het nou al de bak verlitten en net mij doorhaast om het kampioenschap. Luister in mij. Gaat het doek vallen voor Jasper. We hebben hier vandaag zijn laatste optreden al gehad nu. Harry die kijkt nog wat positief, maar ja, je weet het maar nooit. Harry, zullen we even halt houden en allemaal even halt houden. De jury heeft bepaald, dames en heren, dat Jasper 366, hoe mooi die zich ook heeft laten zien, hoe geweldig het hij ook weer heeft gedaan dit jaar, nog een ronde meegaat. Ja. Zoon dat van er mooi, Jasper, hè? Beert 411. Mag je nog één keer achter zijn vader aan? Ja hoor, Beert blijft binnen. Nou, Jasper en Beert betrokken. Prachtige statuur bij Maurits. Dat ging ik net ooit verwachten. Er mooi op. Dan staat hij de patent voor. Maar we kunnen niet alles binnenhouden. Met een applaus nemen we afscheid van Maurits 437. Maurits Gietrud. Dan die hele chique Mewes 438. Daar staat Mewes. Gaat hij rechtdoor? Of gaat Mewes nog een ronde verder? Is die mooi, hè? Mewes gaat een ronde verder, mensen. Dat zie ik toch. Mewes maar verder Jasper Beert. 454. De kampioen van 2016. Super staat hij ervoor. Maar heeft hij zich net zo laten zien als vorig jaar? Nou, u bent mede bepalend. Dames en heren, Challe 454 gaat nu de baan verlaten. Zo. Timon 456, zet maar even stil. Staat daar te popelen om de uitgang uit te gaan. En helaas, ver gekomen, nemen we ook afscheid van Timon. En dan die spectaculaire Wiemer 461. Wat een front, wat een behang, wat een temperament. Ook van Wiemer nemen we afscheid. En dan hebben we nog één hengst in de baan. Alwin 469. En over behang gesproken. Weet u nog, kunt u zich dat nog herinneren vorig jaar? Dat ik op dit moment moest zeggen, Alwin die gaat er nu uit. Ik geloof dat dat vorig jaar zo was. Is dat dit jaar ook zo? Nou, ik kan u zeggen, dames en heren, van Alwin gaan we nog geen afscheid nemen. De supporters hier vlak achter u. Oké. Maar Henk, dit verrast me. Ik hier net aan wat Challe er nog uitgaan. Nee, ik eerlijk zijn ik net. De kampioen van Vlienen hier, ja. Toch net met mij. Nee, ja, wel heel verrassend in die zin dat ik zie hem niet krijg hier Jasper ik vlak voor u staan. En met alle respect voor zijn carrière en ik voor de vitaliteit die dat hinder heeft en de beweging, subliem. Maar als naar zijn exterieur Jos en dan zegt hij dan de kampioen van vriend die het Challe neest. Ja, dan vind ik dat wel heel gewaagd. Let ik het er maar op horen. Met Jasper 366. Nou ja, maar mij kritisch wijzen. Het is in ieder geval een absolute verrassing. Want ik hier net iets zo van ik dacht, nou, dat hier het mis. En dat ik net. Nee. He, want Johannes Bols hebben jullie bij hem net zo. Nou, Jasper mij hem als eerste cheerleader. Ja. Nog even de publiekslieveling. De microfoon erbij, Lieven. Ja, en als Stevens Quo erbij komt, dan wordt mijn co-commentator altijd even wat oors. Dus ik hit er niet steen. En klapt nou vol op mij.
Verhoor het even van co-commentator in het publiek. Zie maar even mij. Dames en heren, 22 jaar is die. Ik hoor het wat slecht hier in het midden. Jasper Driessen. En dan gaan we naar de volgende hengst. Haast nou ik naar Schinken en Henk Hoetergang. Als een trein, zegt Henk. Dus hij giet nog als een trein. We gaan naar het is wel indrukwekkend, hè? Voor dadelijk nog zo'n grote kampioen erachteraan. De zoon van Jasper. Extra niet hier voor de Saffels de keer stiert. Het is toch wel geweldig, 2 hengsten in die leeftijdscategorie, dat die keer nog samen door. Dit is Santje en de oor is 22. Ja, dat is bijzonder. Ja, formidabel. En dan vind ik, als het praat over een vaderpaard, dan stiert het bij mij Beert op 1. En net Jasper. Just naar de statuur van deze hengst. Dat willen we jullie daar zien. Mooie, royale, grootramige hengst. Nou, je stiert erin en je gaat er nou ook in. Zal even zien hoe het doet. In deze gekke boel, als we er nog wat van mij krijgen. Ja, de cameraman zit al bij u op tafel. Ja, hij weer van een moon beter. Nou moet het al oppakken, hoor, dan is het te laat. En ik vind hem, nou, zo goed ik net als van een moon. Dat is een keer. Het is geen jakken, maar het wie van de moon wat vuriger, hè? Ja. Volgende hengst. Er gebeurde meer. Ja. Dames en heren, hier is Meeuwers 438. Nou, ben ik heel benieuwd. Als die het niveau van een moon heli kent, dan doet er hier haast niks mee. Dat is inderdaad een heksenketel. Nou, aan alle kanten. Aan alle kanten. Het publiek stiert ik alle jaar, hè? Zo'n Jasper ben ze net meer zitten dan. Oh, Hendrik Harm, jong. Meeuwers, wat kenner. Je moet even stiert krijgen. Oh. Oh, het is toch wel schande. Maak het nooit te volle fout, nee. Ja, komt net in zijn ritme. Nee, maar het komt ik door de omstandigheden, Gerrit. Ja. De mensen op de banken en die knalharde muziek. Vooral die zwiere bastongen. Een wereld aan fotografen niet midden. Ja. Een jacht op de tribunes, keiharde muziek. Ja. Hij vindt het ritme net. Nee. Dames en heren, Alwin 469. Nou, als laatste van deze groep, Alwin 469. Prachtig mooi om te zien, toch ik. Ben heel benieuwd
Als er in zijn ritme komt in deze gekke boer. Even kalm. Meestal begint het ook een beetje te begrijpen. Maar dat is voor mij was te laat. Ja, ja, schande. Ja, dat zijn omstandigheden die heeft nog een net in de hand, hè? Nou, hij rent goed in elk geval. Ongelooflijk. Let hem nou nog net heel erg beïnvloedje. Uw stoel dreunt roer, zag het eens. Ja. Oh wel, hè. Hij vliegt zijn wat een piste uit. Ja. Die krijgt goed. Ho, ho. En dan waren ze, de 4 hengsten komen binnen. Nou, dat kan het eind nog even mal genoeg, maar hij houdt hem knap. Nou. Maar ik moet eerlijk zeggen, Henk, ik vond dit in zo'n heksenketel dat ik het zuiver haast net eerlijk vergelijkje vind. En ja, hoe het ik ben een verkeerde Jasper wie er zo weg. Ja, ja, ja. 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 Wat docht de jury? Ze binnen gewoon oerlezen, is dat wel? Het komt er nou aan. Graag even veterinair naar de stallen van stal Chardon. De dierenarts graag even naar de stallen van stal Chardon. Dank u. Ze zult dan net een veearts naar jou met Chardon sturen, Henk. Dat ligt het mij mal genoeg. Ja, ik hoop het net. Ik hoop net trouwens dat er wat maar hier van zijn hengsten Nee, is. dat Want, zou verschrikkelijk worden. Ja, dames en heren, dan het spannende moment natuurlijk van de kampioen en de reservekampioen bij de oudere hengsten. Nou, laten we vooropstellen, het was een fantastische groep die in de kampioenskeuring waren. Dus dat is al een applaus waard, denk ik. Dan hebben we 366 Jasper, liet weer een super verrichting zien. Komt toch ietsje slijt in. Dan hebben we 411 Beert, de prachtige zoon van Jasper. Het is een prachtig duo, vader en zoon. Dan gaan we nog even verder naar Meeuwis. Meeuwis dit ook een hele mooie verrichting zien. Een hengst die al toch wat ouder is, maar toch nog een hele jeugdige opdruk heeft. Dan komen we bij Alwin. Die de meeste supporters aan de kant had. Alwin ook een hengst met een mooie rassenstraling. In de bovenlijn voldoende. En dan is het wikken en wegen, kwaliteit beenwerk, kwaliteit of de ruimte in de draf en de kracht in de draf. En natuurlijk ook de stap. En dan denken wij dat we wel een nieuwe kampioen hebben vandaag. En de kampioen vandaag bij de oudere hengsten is 438. Meeuwis pakt het kampioenschap hier. Meeuwis, 428. Kampioen 469. Gefeliciteerd. En Alwin, reserve. 460, de reservekampioen. Meeuwis 428, de kampioen bij de Aardehiesten. Alwin 496, Wutjer, reservekampioen. En dat betekent dus wel dat Jasper die vleem hier echt toch een soort, ja haast een soort oeuvre onderskiering krijgen. Terug nog reservekampioen te worden bij de Aardehiesten. Dat hij nou net meer meegaat. En datzelfde hier voor Beert, dat wie vleem direct al zag. Maar Jasper, alhoewel het publiek er geweldig op reageren en er wel een goed zien liet, gaat hij net meer mee. Dus Meeuwis 438, Ian en Alwin 469. Zwaar. Bedankt Jasper, bedankt Beert. Dames en heren, binnen de
eigenaren en de fokkers van de kampioen en de reservekampioen gaan huldigen. Prachtig moment. Henk, het begint toch een beetje het kampioenschap van een verrassing te worden nou, hè? Ja, maar dat maakt het misschien wel extra aantrekkelijk. Hoewel ik van mezelf op basis van de drafrondes gekregen in deze finale ronde van Mewis, die eigenlijk wat, nou, ik zal net zeggen van Oskeren hier, maar toch net optimaal weer naar mijn bedenken. En dat zijn oer Alwin, die hem toch wel heel best zijn liet. Hier kan eerlijk zijn, er was hem onverwacht, maar daar kan een oerwaging wezen bij de jury. Die dat dus krijgt dan oordeelt. Ja, en wat er al die naar die dijven dat is net vergeet. Nee, dat klopt. Ja. Het kan natuurlijk heeft wel wat gelijk, misschien wel wat opteld zo'n worden. Hè? Wacht niet, schroom niet. Ja. Hulde van de voorzitter Bert Wassenaar. We winnen daarbij één. Prachtige momenten. Ik ken er niet vier beide in hun rubrieken in. Ja. En dat betekent dus wel dat, dat zit ik nog in de hol. En dan, ik denk dat de jury, ik wil zorgen dat de omstandigheden op zo'n moment er was binnen. Maar door constateert heel terecht dat Mewis natuurlijk nog even wat minder stabiel weer. Ja. Van der Moon exceptioneel goed denk je. Ja, daarom. Brouwer in Zandhuizen, van de Broek in Noordwijk, exploitatiesouterij. Maar ik vind ik wel weer mooi voor de fokkerij dat er bij Nijen hinders aan de top verschijnen. Kampioen Alwin. Misschien het wel aardig is toch nog even mijn neemste van wat Alwin wij komt. Alwin die het... sorry, Mewis. Mewis die is van Hendrik Eppinga, daar stiert er op het dekstation. En Alwin, dat weten we natuurlijk ook al, die stiert op de Nije Heuvel in Lunteren. Hulde van het jurykorps, geweldige kampioen in Mewis, 438. En die fantastische Alwin 469, nu beland met het reservekampioenschap in 2017. En toch ik nog wel even, denk ik, eer voor de fokker die er nou intussen in de ring verschenen is van der Linden uit de Wispel. Die zijn fokproduct meewezen naar een verbloeik in Frankrijk aan ontleren. En nu hebben we waarom in het Heiteland, net verdiend voor het eerst, maar toch zo'n te ontleren met waarom in Friesland dat die kampioen wordt. En hij is nou alleen nog geen eigen dan bij Hendrik Eppinga. Dus die slacht hier even een boppenslag. En eigenaren weer plaatsnemen. Gaan we de laatste ronde lopen van de kampioen. En Alwin, dat is natuurlijk een stuk eer aan de fokker Berend Brouwer van Zaanhuizen. Jonge hengsten. En dan een compliment aan de eigenaren J. van den Broek in Noordwijk, exploitatiestoeterij Hemrik in Hemrik en stoeterij Bommelstein in Jouwer om het verhaal even compleet te maken zien. En beschikbaar op de Nije Heuvel, de Nieuwe Heuvel in Lunteren. Jaap van der Mul nog even in beeld. Grutte Jaap zeggen wij dan. Die neemt felicitaties in ontvangst van de officials. Martine, de vrouw van Hendrik Eppinga, even in beeld. Fokkers feliciteren ook elkaar. Eigenaren feliciteren elkaar. Meneer Van der Meurden, ik denk dat het zover is om afscheid te nemen van de Fokkers eigenaren. We zullen zien wat Aarsen dissen bij de hinders toch in de absolute finale. Ze komen uit hun eigen groep als winnaar binnen nog meer een set. Wat kennen ze straks in de finale nog zien liggen. Maar dan hier het algemeen en het kampioenschap en het algemeen reservekampioenschap. Maar we krijgen nou eerst nog de rubriek de jongere hinders. Daar hebben we nog een hinders die hun daar in zin laten maaien. En dan hier echt daar hier het wordt het kampioenschap jonge hinders en reservekampioenschap jonge hinders. En we zullen eerst even naar de eerste ronde nog van Mewis en Alwin. Nog even waarom ik naar Jurre, die hier hopelijk opkomt van Jan de Chardon. Door zeiden al dat de veterinair vregen waarom daar hinnen te komen naar de boksen. Zo natuurlijk sneuwijzen. Maar het kan natuurlijk wel in deze omstandigheden. De Giergeleun hier, die hinders komen vervolgens hierachter en daar is het behoorlijk kouder. Ze kunnen op zondag samen spontaan koorts krijgen, verheging. En daar moet je heel voorzichtig mee wezen. Want dat is bij een hinder heel gauw libbes bedriegen. Mewis en Alwin terug zullen komen.
Wat gaat de jury doen, dames en heren? Gaan er na de eerste ronde direct alweer hengsten ons verlaten? Kijken nog even met een kritische blik. Kennen de hengsten door en door. Hebben een optreden gezien in de rubrieken hier vandaag. Wij genieten nog even van deze kwaliteit hengsten hier gezamenlijk bij 1. Bert Ruiter, spreekstalmeester, stelt diezelfde vraag. Blower, maar krijgen zal je dan een keer te zien of je er nou gewoon uit? Dat liep dus ik nou aan het versteld te wijzen, want hij weet het ik net. Of toch in ieder geval is dat het net weet. Nou, ik denk daar is er ik een meester in. Ja. Ondanks zijn mooie performance en ondanks dit mag hij blijven. Ja, dan zou je het wel aankomen. Dan vielen jullie erbij al heen. Ja. Dan kan je er alle kanten uit. Nou ja, als nou even waarom naar van de morgen, dan vond ik Hessel dat wel heel opvallend goed in zijn rubriek. Nane weer heel best, Marcus ik. Walt, daarvan verwacht ik net dat hij zich in dit geweld, met alle respect, steende houdt. We gaan selecteren. Nou, Jurre weer kopnummer in zijn rubriek. We krijgen dus wel een selectie, Henk. Oké. Bert eruit, de giet erheen, dus de geen eerst gewoon uit. Nou, de deur staat wagenwijd open. Die mag je net meidwaan aan de finale. We zullen zien hoe volle dat er is. Van een jongen, hoeveel ik in de ruit. Blijft er binnen, altijd weer boeiend, altijd weer spannend. Via Omroep Friesland kijkt de hele wereld mee. Dames en heren, we zitten niet hier alleen, maar de hele wereld kijkt mee. Halt houden. Wat een hengst, die Epke 474. Wat een behang. En kijk eens in wat voor conditie deze hengst is voorgesteld. Super mooi. Maar het doek gaat vallen voor Epke 474. En dan die wonderschone Bene 476. Temperamentvol. Stilstaan is er bijna niet bij. Bene 476 heeft zich fantastisch laten zien hier. Het een mooi optreden gemaakt op de hengstenkeuring. Veel indruk achtergelaten. Maar we gaan afscheid nemen van Bene 476. Vonger 478. 1 en al glans erop. We hebben ze eraan gewerkt, dames en heren, om die hengsten hier te presenteren. Was het optreden van Vonger indrukwekkend genoeg? Totaalbeeld, het hele plaatje. Houdt het Vonger in de strijd om het kampioenschap of gaat hij eruit? Kan u zeggen, Vonger blijft binnen. Hessel 480. Is nu 3 kilo lichter, u ziet het. En dat scheelt als hij nog een keer moet bewegen. Maar moet hij nog een keer bewegen? Moet hij zich nog een keer aan de jury laten zien? Ja hoor, dat doet hij. Zou je ons wel kunnen zien, dames en heren, door die mooie manen? Misschien doet hij de keuring wel helemaal in het donker vandaag. Walt 487. Een beauty. En Walt 487 wil de jury nog een keer zien hoor. En dan Marcus. Nee hoor. Hengst die we nog kennen van de keuring van vorig jaar. Maar ja, vorig jaar is weer iets heel anders dan 2017. Heeft Marcus zich bewezen. Gaat hij nog een ronde door? Marcus gaat nog een ronde door. Nou, die Hendrik Eppinger die doet je al mooi. De hengst de Nane 492. Ja, als je zijn naam noemt, krijg je veel reactie. Hij heeft imponerend hier zijn kunsten laten zien, zijn beweging laten zien. Zijn mooie type. Maar we kunnen ze niet allemaal meenemen. Maar Nane, die nemen ze wel mee. Ja, Jurre 495. Jammer, zet hem maar even neer. Spannend toch, hè? Er zijn al een paar hengsten uit en er zullen er ongetwijfeld nog een paar uitgaan. Maar deze Jurre 495, die blijft bij ons. Tot slot, Menne 496. Oh.
Niet te voorbarig, hij wil al doorlopen. Helaas, dames en heren, het doek gaat vallen met een applaus voor Menne 496. En ga ik het goed telt, hebben we er nog 6 zien. En ze gaan de baan verlaten, komen 1 voor 1 nog een keer dus Hessel 4-8-0, Vonger 4-8, Nana 4-9-2, Marcus 4-9-1. De runner-up van verleden dier, Wald 4-8 zoon en Jurre 4-9-5. Die blauwe erin, daar komt de kampioen en de reservekampioen bij de jongere hiesten bij. We zullen het beleven. Ik denk dat het daar er nog een aanrekent. Nana en Marcus, we zijn het al, ze zitten nog in, ze blauwe erin. Ja. Dat winnen de kampioen van Vlienen hier. Nou. Resultaat nu het verliezen. We gaan naar Vonger 4-7-8. Is Vonger de grootste verrassing of nota, Henk? Nou, van mij wel. Maar ik Wald dat hij hier nog rent, vind ik heel verrassend. Ja, ja. Die heeft hem ook wel prachtig mooi zin. Ja, ja, klopt. Ja. Ja. Nou, we gaan weer in de versnelling. De morgen van Geloed en zien dat de hindersdruk onder bezwieken, ja of nee? Vonger is ik de eerste die genoeg de baan in komt. Ja, de spanning hing het je super veel in de half in ik. Ja, en nood het zo vol zit nog botter, hè? Want zorg ik eens wat voor een dikke rij mensen daar stiert voor de nijbouwde tribune. Ja. Hoe alles je groot vol zit, of het beter zijn, hoe alles je groot vol stiert. Ja. Want er zitten net volle meer. Ja. Nee, ze staan alle keer. Ja, had er natuurlijk een ploegje steen, dan mag mij. Ja, zit net volle op. Vonger 4-7-8. In tegenstelling tot het beeld op een VIP-tribune. Die staan er nog net alle keer. Maar dat komt misschien direct nog wel. Die had die luxe. Nou, we zullen zien. Ik ben benieuwd. Spanning ik even te zien in dat shot van de jury. Wel heel mooi even zichtbaar. Nou, Kai Schielstra. Dan moet het nou hebben. Nou, rent toch heel netjes, heel best. Want netjes, dat wordt misschien verkeerd uitlijn, maar ja, ik vind het toch wel heel best dat er hem Shelly. Ja, maar hebben we daar iets meer waarde op dat in deze finale dan zeg maar in de voorrondes? Ja. Want dit binnen natuurlijk al de tappers en toch zorg ik daar dan wel een beetje naar. Dan denk ik van, goh, dan krijgt even meer zin. Ja. Iets meer sprankeling, zeg maar. Ja, nee, maar het is gelijk hoor. Maar ik zei het is voldoende, ja. Maar krijg het de laatste 4% ja. Die ontbreekt misschien krijgt. En dat verwacht ik nou eigenlijk van Hessel wel. De gebroeders van Manen. Nou ja, Hessel die natuurlijk prachtig. Kennende, en die wie van de Moon ik heel prachtig. Best. Als hij dat weer herhalen kan, dan maakt het recht indruk. Dan leidt het hem daar in elk geval net om. Wat een geweldige verschijning. Henny van Manen, maar Jasper nog altijd on het hinder als voorbrenger. Vindt buitengewoon best. Moest dus even zien. Eigenlijk nog geen fout maken. Er nog net uit best. We zullen even voorzichtig worden. Ja, zo dat is even. Nou ja, nou spalt er even voor. Maar hij springt er voort erin. Just wel een beetje erom uit dat er correct in dat tempo rennen moet. Ja, en toch zeg ik, wat zat ik dan neer? Een sprankeling wel. Ja, nee, dat klopt. Maar als dan bij Praag toe regelmaat, ja, formidabel. We joggen nog even in de slow-mo en dan show je dat mooi. Had het eruit trekken, dik maar. Maar
de concurrentie is groot. Het is hier voor het net voor de heren. Zo simpel is het weer. We gaan nu Walt, hè? Toch wel een beetje verrassing. Al liet er hem heel mooi zien. Ja, maar wel terugte. Ja, wel terugte. Hier hele mooie bewegingen. Blum prachtig mooi in het ritme. En een hiers die en in de sportzij uitblinkt en ik nog in zijn exterieur een squalvoorbeeld is van een Friese hingst. Dan vind ik het mooi dat zijn hingst in zijn kampioenskeuring nog een kans krijgt. Maar het is meer dan een erebetoon. Je mag het wel zien letten. Ja, ja zeker. Zeker. Je net omdat mensen je aardig vinden. Nee, dat klopt. Nou, we zullen zien. Kijk, dit goed op een monitor zien, Henk. Wat dat betreft hebben we nou de camera's het mooiste in. Ja. Kunnen mensen op televisie dit mooi volgen. Op alle jouw kanten. Hoe ze zich houden. Pak je het nou mooi op dat lange stik naar de orenkant daar. Maar er moet wat extra's gebeuren om mij de wand te blijven. Nou, wat je ze kennen, Walt is wel het toppunt van regelmaat. Hier weer in die heksenketel bloot het prachtig mooi vast. Ja. Als ik wat, toch wel wat worden, dat zo'n hinder dat ken. Maar als ik ouder, hè? Beetje. Dus heb ik wat meer routine op dat punt. We dat nog een keer. Hij komt eigenlijk net uit het ritme bij. Ja, hij doet het heel goed. Nou, Gasterloon, ga er nog maar eens even zitten. Zoek zitten. Ja, daar komt Marcus. Kan er nog een stapje heen gaan? Dat is de vraag, hè? Of juist net. Ja, ik denk dat Hendrik Eppenga hier Sabisa, ongeacht de uitslag hiervan, een topdive beleeft, hè? Gebrand wie er is, zei je voor de microfoon van Ander Vader. Ja, gebrand. Ja, prachtig. Rent ik hartstikke best. Oh. Is nou het ritme wat kwijt. Pak het nou wel weer mooi op. En dan nu. Just hem toch nog wel even heel best gaan. Hier in die vertraging. Ja. 4, 9, 2. Heel best. Maar als het genoeg is. En wezen zil. Nane nog in de ring. Gangnam Style. Veske wat ik naar mijn jaren ken, Henk, maar dat mij net mij wegen. Nou, ik ken die wel eerlijk zitten, ben mijn favoriet. Maar het gaat erom wat... maar smaken verschillen. Ja, het gaat erom wat nanen nodig. De directeur van het stamboek stiet ik altijd klappen op het ritme. De voorzitter van de PC. Hellinga. Ja. It's Hellinga. Ah, maar Nana liet hem heel best zien. Maak het, dan zal ik zeggen, maak het heilig geen fouten en direct mis. Maar
toch wel hele beste momenten erbij. Misschien krijgen ze nog even weer rond. En de laatste. Prachtig om te zien. Ik heb een mooie hege hol van mijn gevoel. Dus even zien. Dat springt er even voort. Kost even een paar passen om dat ritme weer op te pakken. En dan gaat het toch weer heeg van de vlier, met name voren. En dan ga ik achter goed reaalkoer, misschien iets meer boeging in de sprong zien laten, maar sluit wel heel mooi om. Dames en heren, Jurre 4-9-5. En de laatste alweer. Jurre 4 en Jogge 5. Ja. Nou, misschien leest best, wat wist ervan? Toen had ze een kruis gezet bij Nane en Hessel, denk ik. Ja, Hessel zou die zeggen. Ja. Ja. Maar ik zit er wel eens vaker naast Gerrit, dus. Ja, maar Ik nog even afhankelijk van hoe Jurre hem nou zijn lid. Misschien dat ik die nog kies ten faveur van een van de oren beiden. Ja. nou, en Marcus die ik nog best wel leuk. Hè? Ja, best genoeg. Ja. Die kunnen we nog net zomaar even terugkrassen. Nee. Ah, heel mooi in zijn front. Zat er hier voorbij komt. Mooi opwaarts, ik bewegend vooral. Ja, maar die rent hier als een trein. Tim Krul heeft hem mooi in balans. Ja. Die zet de zaakje er even in de bron haast. Ja, dan komt het publiek even los. Hè? Ja. Dit kan dan wel eens... Nou, zet die er ik maar bij. Ook nou heel eerlijk van mezelf praat, vond ik hem beter dan Nane. Ja. En dan hebben we Fjouwen daar wel rekening mee houden van de zijs. Ja, maar dat is mooi. Hebben we wat te kiezen. Wie wordt er kampioen? Nou, ze mij dadelijk binnenkomen. Ze gaan weer rondstappen. En we gaan misschien al een ronde selecteren. Zullen we het nog een keer krijgen? Tussenstap. Zo kennen. De volgende fase, het algemeen kampioenschap, is natuurlijk, nou ja, denk ik, redelijk, in die zin redelijk snel beslikken. Dan bloedt er minder hinderzoer, dus dan kan je gauwer besluiten. Maar we zullen het afwachten. Het publiek wil dat wel graag, denk ik, maar... Om nog een keer. Ik vind aan de andere kant, hindert misschien als jury op een bepaald moment misschien ook wel wat beschermen. En zeggen van, we zijn eruit. Ja. Ik denk Maar dat goed. voor de duidelijkheid ik, dat je nou... Maar ik snap het wel, dat wij het hier, ik hou of jou hinders die het mij doen. Ja. Ja, dat soort dezelfde overwagingen zullen bij hun ik wijzen om nog een keer zien. Ja, nog een keer in zien. Ja. Omdat twijfels tussen in het waar of ja. Ah, het is toch wel een prachtige spanning. Het grappige is dat ze nou op dit moment ik net zo bot joggen het stap. Ze staan eigenlijk gewoon te lezen. Ja, denk Dus- het ik, hè? Dus er is, het liep erom toch op of ze weten het al of er komt toch nog een selectieronde. Ja, Want ja, daar staan ze heel nadrukkelijk te zien naar hoe de hinders om hun hinderhand. ja. En dat doen ze nou net. Ze staan echt in het midden met elkaar te praten. Maar de regen naar de hinder staat. Nou ja, ze proberen nou natuurlijk op in je lijn te komen dat ze er in redelijkheid alle treien nou net gelijk, maar misschien dat in het door nog mijn argument nooit toe kan, want zo werkt dat wel. Ik jij dat wel eens van dichtbij. Dan staan ze toch heel nadrukkelijk met elkaar te discussiëren. Ja, maar dit, ja, maar dat. Ja, maar zeg even daarna, dat soort zaken komen dan nog verder. Er wordt wel eens zijn, ze doen allemaal wat. Nee, ik maak ze dat geregeld zelf hanteert bij mij, daar wordt heel serieus mee omgaan. Wel aardig dat ze los vieren. Hè? Bij productie sporten krijg je gewoon een cijfer. Je probeert eens op je lijn te komen. Ja. Ja, daarin natuurlijk wel eens hoe praten. Krijg je selectie van die bang. muziek, mensen. Hij stuurt er eerst weer een peer uit. Ja. hè? Nog één keer selecteren. Zo? En dan blijven er een paar over en die gaan we meteen opstellen in het midden. Oké. Achter elkaar. Ik zal er niet zo heel lang verhaal meer bij houden. We houden het kort. Want Omroep Friesland wil 6 uur klaar zijn. Halt houden. Vonger 478, dames en heren. Hij heeft hier een geweldig optreden gedaan.
De kampioensring van de hengstenkeuring KFPS. Maar we kunnen ze niet allemaal meenemen. We nemen afscheid van Vonger 478. Had het prachtig die Ja, maar nou is clear. geweldig. Je hoeft de naam Hessel maar te noemen of je hebt het publiek meteen al achter je. Dat heeft die jury ook wel gehoord natuurlijk. Dus die blijft binnen. Hessel bloot erin. Nou, dat is hier achterin wel blij mee. Want het is een prachtige behang, zijn mooie statuur. Ja, van die hengst gaan we in de sport zeker nog veel vernemen. Vandaag valt de doek voor Walt. Walt is er ik uit. Nou, dat wil je al een beetje verwachten. Marcus 491, kunnen er kort over zijn, blijft binnen. De reservekampioen van Dane 492 blijft binnen. Nane ik. Jurre 495 blijft binnen. Opstellen maar. Het is wel grappig, die 4 plusken die we steken in, die winnen blind. Gelukkig. Maar ja, wat wordt het nou? Ja, kist het op een manier niet lezen, gaat het nou echt om de prestatie van Joert in de zin van wat zie je Charlotte qua beweging. Of neemt nou toch aan de voorzitter van de jury, Bouke de Boer. Nou, Bouke de Boer mij het vertellen, want ik neem aan dat ze voor het kiezen. Was denk ik een voortreffelijke rubriek deze jonge hengsten. Maar u bent als publiek ook voortreffelijk. Een applausje voor het publiek zelf, denk ik. Dan komen we bij Jurre, de jonge aanwinst van de nieuwe licht dit jaar. 495. Ja, die ben hier van de allerbesten aan het slot van deze individuele beoordeling. Hij heeft vele fans. Ja, dat is mooi. Dan Nane 492. Een mooie rastypische hengst. Ook vele fans. Ja. Dan komen we bij Marcus 491. Een fraai geleide hengst. Dan komen we bij de royale, dus zeker heel royale Hessel. En dan moeten we een beslissing nemen. Nou, de beweging is natuurlijk heel belangrijk. Rastype is belangrijk. Opwaarts gebouwd is belangrijk. Beweging is belangrijk. Ja. Dan was vandaag, denk ik, in deze rubriek de hengst met de beste draf. Hebben jullie allemaal kunnen zien. Dat was nummer 495. Sure. Kampioen. En dan de hengst met een mooie rassenstraling en een heel mooi voorbeengebruik. En correcte bouw, correct beenwerk eronder. En dat is nummer 492, reservekampioen. Jurre en Fokkers, eigenaren, kom erbij, kampioen. Ja, nou wat dat ook hier, nou weer het dus vol de beweging. Ja. Vol het optreden die de Trooslag Jong had. En dat wil ik heel duidelijk nog eens even zijn. Ja. Want dat weer absoluut te zien en nou ja, bij dat laatste optreden van Jurre die het natuurlijk geweldig en het publiek reageerde er enorm op, dan zie je al echt wel wat zo'n hier in de hoes had. Ja, en daar gaat het dan uiteindelijk en om. En dan is het mooi dat het een keer zichtbaar wordt, dat ik het publiek denk ik, net dat dat nou alle gekenders binnen, maar die ervaart dat ik zo. Dank u wel. Kampioen, geboren bij H. Dijnen in Schaart. Bezit van Stal Chardon en H.J. Niemeyer in Jorwert. Nou, prachtige ontknoping toch wel in deze klasse. Kampioenschap, jonge hengsten. Sheriff omgangen door de voorzitter van het KPS, Bert Wassenaar. Wat een moment, dames en heren. Absoluut. Het bezit dus nou dat we fjouwer in de zoer hadden. Ja. Meeuwis en Alwin winnen de nieuwe kampioen en de nieuwe reservekampioen. Zitten de vleien die er net bij. Dus dat zijn twee nieuwe hinders die mij doen voor het absolute kampioenschap. Nana wie de vleien weer wel, Jurre net. Dus Jurre is dat treden
nieuwe lid van de groep die het vecht om het algemeen kampioenschap. Na de weer verleden dier ik bij. Nou ja, we zullen zien dat dat nou dit hier beleend wordt, ja of nee. Maar voor deze meesten, voor de fokkers, voor de eigenaars, is dit natuurlijk al weer prachtig. Jurre nummer 1, Nane nummer 2, kampioen en reservekampioen in de categorie jongere hengsten. Jonge hengsten, Jurre 495, zo dadelijk het algeheel kampioenschap. Ja, daar werden de behorende trofeeën naar Utrecht vanzelf. Tijd voor de fotografe. Maar als nou nog even het jurycommentaar erbij pakt, hier leg je naartoe, hier werk je naartoe. Optimale training van de paarden vooraf. Jurre, geboren in 2011, zo jong. Zoon van Maurits, 437. Dan Jasper, 366. Jurre, kampioen, jonge hengsten. En de geweldige reservekampioen in Nane 492. Gefokt bij T. Jongsma, Germaarse Bauma, eigenaar. Nou, de hengsthouders voor de toekomst, dames en heren, dat zit ook alweer goed. Die staan hier alweer bij. Hulde van het jurykorps. We hebben nog 1 kampioenschap te gaan. De best of 4. Algemeen kampioenschap 2017. Waar jij nog krijgt dat het, want dat is nog alleen belangrijk, want dan wil ik zelf vregen om een beste dokter om even naar Jelmer Chardon te gaan. En dat ging dan om het hinder van het dier. IJzen en die, nou daar weer wat mij, dat schijnt al in te vallen, dus gelukkig geen rare dingen die hier achter de coulissen plak vinden. Maar IJzen is het goed. En de eigenaar die zo een prachtig in beeld even, Jelmer en Anita Chardon. Wat een plaatje mensen. Niet ik met deze Jurre, je toch wel een prachtige uitslag te zetten. Momenten die eigenaar nooit meer zult vergeten. Mede dankzij u, het geweldige publiek hier vandaag. Ja, maar Hart is al het hinder van dier. Ja. Hart is al de Silverball. Ja. Goed. En nu doet hij mij het algeheel kampioenschap. En hij had, wat ik al even een jonge drie kampioenschap met IJzer bij helft van het zeven, je hebt een top hier. Ja. En hij zei het dekboek, ik vol Duits in het oude rond hier. Dus de zo'n hartstikke en het is algeheel ten te bakken. Ja. Maar het kost ik nog. Jurre 495 en Nane 492. Maar ja, Gerrit, dat ik dan Bouke de Boer belustrie, zo krijgt over het commentaar hier in deze rubriek, dan zou het mij net eens raar aankomen dat ze eigenlijk nog Jurre als debutant op deze keuring misschien nog wel bijkampioen maakt. Want zat er hem nou in die laatste ronde Jelly, dat weer vanzelf boeten gewoon. Dames en heren, kampioen Jurre 495 en de reservekampioen Nane 492. Het is aan u. Kijk, de schoolvader staat hier in en dan stiert Henk Boerijn. Algemeen kampioenschap nu. 4 hengsten in de strijd. Ja, dan gaan we naar jouw roer. Er zijn die meesten die steen voor de game alle keer alweer rug door Rijn. Ze gaan eens nog net zitten. Hey. We kunnen taken meer beter steen plakken erin smitten. Meeuwis. Je moet even zien, balans, fine en ziekje.
Hij rent nou toch weer heel best. Moest even op gang komen, maar ja, nou is het weer even mis. Ik denk net dat dit voldoende wijze zal voor het kampioenschap. Ik gun het hem van harte, maar ik denk dat er correct te kwart komt. Dit kampioenschap. Waarvan achter? De tweede. Dames en heren, Alwin 4, 6, Alwin de tweede 9. bij de Ouderhiesten. Ja. Hier achter u staat een enorme ploeg fans. Die zit er al een hulpskoft. Die binnen net meer stil te krijgen. Die rekken er haast op dat die wind loopt. Begint goed. Bloed nog steeds. Wel in cadans in deze gekkenboel. Ja, van de Fips die in de week Henk, hè? Nou springt er even eruit. En moet er het nou weer oppakken. En dat doet het correct mooi voor de jury. Ja. Nou kon ik hem achter Spieter nog net goed beoordelen, want de ronde ondruwer, Albert Lux in dit geval, die ronde krijgt voor. Ja, Derde hengst in het kampioenschap. ik moet het nog zien dat er het oprijdt. Dat moet iedereen hier, maar... Ronde 2 gemaakt door... De beide ouderen hebben jongen. De beide ouderen niet goed. De beide ouderen is ik een beetje twijfel bij. Ja. Ze binden er net. Nee. Krijgen we nog eerst Nana. Die enige die er vorige keer ook bij wie in de finale. Knap, hè? Ik en hinder mijn talent wat we in de komende jaren denk ik nog wel wat van verwacht zie kunnen. Ja, want hij is nog jong. Het is pas in het tweede jaar. Ja. Ja. Jalling hoeft hem net met deel te zetten. Dat heeft een overjongen. Het gaat er nou om wat letter je nou in deze laatste drafronde nog even zien. En toen zeiden ze het krijgen al de hele Fips die het nou heeft. Ja. De hele Fips tribune. Zelfde loco-commissaris. Nou. Mooi in cadans. Zijn daar op een kwarte zijde dat het volhouden kan. Ja, toch wel heel expressief. Ik van voren mijn namen. Jongen, wat een actie. Achter ik goed ontreden. Maar ik zet me heel op Jurre. Nou is dat bij mij gauw kleer. Maar jij dan ook krijg wel wat minder twijfel dan bij de eerste beiden bij die. Ja, dat klopt. Ja. Ja, nee, maar mijn namen zien voor voorbeen gebruikt. Wat krijg je er nog? Ja, ja. John Mick nog even weer om. 4, 9, 5. Dan wil ik wel dat er een beetje meer boeging in de sprong van achter, niet dat er meer opluts. Nee, het onderlief zeg maar, om het nog even wat duidelijker te schetsen. Ietsje krachtiger aanzetten. Ja. Heel rom en voldwande, super. En vooral van voren, salinig als een lekken. Maar ik ben benieuwd hoe het Jurre deze ronde erop brengt, dan schat ik hem toch heen. Hij maakt het wel op hele harde muziek doen. Ik ben benieuwd. Daar komt hij aan. Die jury is even zien. Spanning alom. Oh. Pakt het ik heel goed weer op direct. Hè? Ja, nou is het er weer uit. Ja, wordt hem dat zwier aanrekenen. Of wordt dat die vorige ronde waarin dat er exceptioneel goed weer jou dat aan de troost lag. Heb je hierin net fout leest? Laten we dat ik even vaststellen.
Ik vind het op basis van de laatste rondes moeilijk. Ja. Want na weer nou hier wat stabieler. Ja. Wie wordt de reservekampioen? De komen ze. Nou, de jury zal dus echt net zo lang in spanning zitten. Van der Meulen, gaat u gang. Ze komen nou weer binnen in de bak in de arena. En nog even en dan zien we het weten waar wordt de oude hielkampioen 2000 van de Giestekeuring of van Vaderpaard dat het in Burg heet. En waar wordt de reservekampioen van die Giestekeuring. In dit algemeen kampioenschap, de twee kampioenen, de twee reservekampioenen. Ik denk dat we het er wel over eens binnen dat we een prachtige ontknoping hier van deze dag, in deze laatste kampioenskeuringen. Absoluut, verrassings, mooie verrassings. Ja. Het belangrijkste moment van deze dag denk ik, wie zal er kampioen worden. Maar eerst wil ik nog de voorbrengers bedanken voor de prettige samenwerking. En de ringmeesters voor de goede aanvoer. En dan, natuurlijk Bert ook bedankt voor het commentaar. Maar ja, dan gaan we naar het moment. Dat was natuurlijk, we hebben 4 hele mooie kampioenen. 2 kampioenen hebben we al gezien en 2 reservekampioenen. Dan ga je toch een beetje nu wel iets meer op details letten. Draf, stap, type. En beenwerk natuurlijk, is heel belangrijk, daar moet je het heel lang op doen. Dan denken wij dat we eigenlijk wel een hele mooie jongenkampioen hebben. Jurre. Denk ik. En dat is nummer 495. Gefeliciteerd. Ja, Jer. Jurre. Zet er zo aan. En we vonden eigenlijk vandaag dat de jeugd de toekomst heeft. Dus na het waar. Dus dan hebben we voor de andere de jongen Henk gekozen 492. Gefeliciteerd. Nou Henk, Jurre nummer 1, kampioen van 2017. Dames en heren, we are the champions. De reservekampioen. De 2 jongen. Fantastisch. Jurre 495. Ik ben er volgens mee eens. Ik vind het schitterend. Op basis van de finale, toch wel heel duidelijk. Ja. Geweldige ontknoping.